De gemeente wil minder horecazaken rond het uitgaansgebied. Het college van burgemeester en wethouders kiest voor het uitgaansplein als concentratiegebied voor cafés en restaurants. Onze verslaggever Pieter Pluijgen sprak met Ron Keuning, wethouder van Diversiteit en Binnenstad. U wilt de omgeving van de Korenmarkt aanpakken, want u bent niet helemaal tevreden hoe de huidige situatie is in de straten rond de Korenmarkt. Nou ja, de Korenmarkt is nog steeds een landelijk bekende plek, hè? De uitgangsplek van Arnhem. Heel veel Nederlanders kennen het ook. Maar je ziet wel dat de Korenmarkt in de afgelopen jaar achteruit is gegaan. Dus het is goed om te kijken wat er beter kan. U bent met de nota Korenkwartier actielijnen naar de toekomst gekomen. Wat staat er in dat plan? Nou, de kern is dat we de horeca meer willen concentreren op de Korenmarkt zelf. En dat we de omliggende straten toch meer functies willen geven, ook andere functies. Zodat de concentratie veel meer op de Korenmarkt komt. En er zijn nu eigenlijk te veel horeca. Je ziet ook dat sommige horeca het lastig heeft op de Korenmarkt. Dus we denken als we het gebied wat kleiner, het horeca-concentratiegebied kleiner maken, dat dat goed is voor de hele omgeving. U heeft waarschijnlijk contact met horecaondernemersverenigingen in Arnhem. Hoe kijken zij daar tegenaan? Nou, de horecaondernemers zien ook dat er wat moet gebeuren en willen ook met ons bekijken hoe dat moet gebeuren. Daar hebben ze natuurlijk ook hun eigen ideeën over en we gaan de komende periode dat verder met hen uitwerken. Dit zijn onze gedachten en we hebben ook geld uitgetrokken. Er is 2 miljoen in onze begroting beschikbaar voor investeringen in openbare ruimte. Maar we hebben wel gezegd dat doen we alleen op het moment dat de horecaondernemers ook gaan investeren. En hetzelfde bedrag, minimaal hetzelfde bedrag, ook gaan bijleggen. Het hangt dus van de medewerking van ondernemers af. Maar wat als zij nu niet met die 2 miljoen over de brug willen komen? Nou ja, we hebben gezegd, het is voor ons echt een harde randvoorwaarde. Dat betekent dat als de ondernemers niet ook echt toezeggen dat zij gaan investeren, dat wij dat ook niet zullen doen. Niet omdat we dan te beroerd zijn, maar gewoon omdat we denken het werkt alleen als zij investeren en wij investeren. Zij in de panden, in het verbeteren van de kwaliteit van de horeca. En wij in de verbetering van de openbare ruimte. U wilt dus meer naar een combinatie van horeca, wonen, detailhandel en cultuur. Hoe ziet u dat precies? Nou ja, dat doe je natuurlijk niet op de Korenmarkt zelf. Dat is echt een horeca-concentratiegebied, dat blijft het ook. Maar in de omliggende straten zie je nu ook al wonen voor een deel. En we willen dat eigenlijk en werken. Dus we willen dat meer gaan combineren. Dus geleidelijk aan de horeca die daar vertrekt, vervangen door meer detailhandel of maar vooral, denk ik, wonen. Dat echt een plek is die we verder gaan ontwikkelen. En dat stukje cultuur? Ja, dat kan ook. Hè. Dus als er mensen zijn die zeggen, ik wil een atelier daarvoor realiseren waar ik werk en misschien ook wel woon, dan vinden we dat eigenlijk hele prima bestemmingen. Dus we willen ook kijken of er mensen vanuit de creatieve sector of vanuit meer de ambachts, zie je ook toch steeds meer ambachts terug in de stad. Dat zou heel mooi zijn.